Dit is de granenflits van maandag 18 juni en we laten een week van verlagingen achter ons. De Matief verloor 6 euro per ton en op de CBOT ging het zelfs $13 per ton naar beneden. De markt is onzeker en afwachtend in deze fase van het seizoen en dat past helemaal bij de weermarkt. En dan heb ik even een paar feitjes op een rij gezet die toch wel interessant zijn. Zo ligt de wereldwijde consumptie voor het eerst sinds 2012 hoger dan de productie. En de beschikbare voorraden voor export bij tarwe zijn dan ook recordlaag. De Russische tarweprijzen bevinden zich op hun hoogste punt in 3 jaar tijd en het areaal zomertarwe ligt dit jaar 1,1 miljoen hectare lager. En de handelsoorlog, of die in de maak is tussen de VS en China, die treft ook de granenmarkt. Dat zagen we afgelopen week duidelijk terug. En ook de koers van de euro is van belang. Nieuwe informatie over Europa, Oost-Europa, de Baltische Staten is ook belangrijk voor de tarwemarkt. We zien een verwachting voor Duitsland -6,5% in de tarwe, Polen -7%. En het gaat heel erg interessant worden de komende weken.